Nu kijkt naar het weersjournaal van Weerplaza. Er zit prachtig zomerweer aan te komen, echt strandweer zelfs, maar zover is het nog niet want daarvoor is het gewoon nog net even iets te fris. Het weerbeeld is al prima, maar er zijn ook nog wel wat stapelwolken die zagen we vanmiddag vooral in het binnenland. De kustgebieden kwamen minder wolken voor, maar op de Noordzee liggen nog wel wat wolken klaar die lossen geleidelijk aan nog wel wat op, maar betekent wel dat we de komende tijd daar soms nog wel mee te maken hebben. In de avond minder en minder, want dan klaart het op en verdwijnen de stapelwolken bovenland. In de nacht Neemt de bewolking geleidelijk aan weer wat toe in het noordelijk kustgebied? Die wolken brengen overigens geen neerslag. Het blijft droog. En in het binnenland kan vannacht wat nevel of een mistbank ontstaan. Temperaturen pakken behoorlijk laag uit. 7 graden in het oosten, 9 graden in de kustgebieden. Dan morgen. De wolkenvelden vanuit het noorden breiden zich wat uit. Er ontstaan ook nog weer wat stapelwolken. Afgewisseld met momenten dat de zon schijnt. Neerslag valt er niet. Een matige wind uit het noorden brengt in het waddengebied temperaturen van een graad of 18 met zich mee. In het binnenland minder wind. En daar lopen de temperaturen op naar 21 of 22 graden. Dan gaat de wind donderdag draaien naar het zuidwesten. en dan stroomt meteen veel zachtere lucht het land in. In de loop van de dag breekt de zon steeds vaker door. en wordt het in het binnenland al 25 graden. Topper van de week is de vrijdag. met 7 of 28 graden in het binnenland. Eerst zon, later meer bewolking. en wat broeierig weer. en in de loop van de middag en avond van het zuiden uit kans op een regen- of onweersbui. Zaterdag meer buien. en dan gaat de temperatuur al wat omlaag. en als we verder kijken, dan zien we die temperatuur daarna nog iets zakken. Zondag een graad of twintig op de thermometers en dat is ook de temperatuur begin volgende week. Het gaat samen met wisselvallig weer, want bijvoorbeeld in het weekeinde vallen er geregeld buien. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl.